Goedemorgen en welkom bij deze uitsturing van de eerste voorstelling van de Reuzen van Royal Deluxe. Wij zullen de komende uren bezieken om daar zo goed mogelijk een impressie te jaan van de eerste echte kuiertocht van de Reuzen terug Ljouwert. En dit doen we met hulp van meerdere camera's en verslagjouwer Wendy Kennedy, die het voor u in het centrum van Ljouwert is. Ja, hoi. Het staat hier haast op het punt te beginnen. Het is hier echt smoor en de smoordrok. Ja, het famke dat lijkt nog te sliepen. Ze ademt echt en de hoen lijkt op schoot. En ik zit hier op de knibbels. Het lijkt misschien wat raar, maar alle media hier uit het hele land, wij en uit Friesland zelfs, die matten hier op de knibbels. Want Royal Deluxe wil dat iedereen het goed zien kan. Ik vooral ben zelfs. Ik zeg van de morgen een heel soort gezin deze kant opkomen. Ja, het is hier nou echt heel nog afsletten het plein. Om jelf het zien al, toen mochten mensen niet van het station elkaar net meer dit plein op. En ik kan me direct vertellen dat het langs de hele route richting de binnenstad ik al helemaal vol zit met mensen langs de route. Ja, ik had het idee dat het op elk moment zit te beginnen, want ja, iedereen wordt steeds meer, we moesten direct nog verder aan de kant. En ja, de afwacht het is wel prachtig om te zien. Het krijgt alsof ze echt leeft.
हम उनसे कभी ना मिले कैसे मिले दिल न जानो अब क्या करें क्या ना मिले कैसे उन्हें मैं पुकारूं कहना ही क्या ये बिच अनजान से जो मिले चलने लगे मोहब्बत के जैसे सिलसिले अरमान ऐसे दिल में खिले जिनको कभी मैं न जानूं वो हमसे हम उनसे कभी ना मिले कैसे मिले दिल न जानूं अब क्या करें क्या ना मिले कैसे उन्हें मैं पुकारूं कहना ही क्या अनजान से जो मिले चलने लगे मोहब्बत के जैसे सिलसिले अरमान ऐसे दिल में खिले जिनको कभी मैं न जानूं वो हमसे हम उनसे कभी ना मिले कैसे मिले दिल न जानूं अब क्या करें क्या ना मिले कैसे उन्हें मैं पुकारूं कहना ही क्या ये बिच अनजान से जो मिले चलने लगे मोहब्बत के जैसे सिलसिले अरमान ऐसे दिल में खिले जिनको कभी Mise en place des papiers de douche. C'est vrai. Copulage de cheville. Bring the shoes. Dus de reuzen ze staren gewoon wekker worden. Gaan ze nou ik op wei richting station en daarna richting centrum. Het famke heeft de jurk aan kregen. Wilst haar hoen Cholo alvast vooruit rent. Cholo, de hoen die is bouwd in 2009. En hij is bouwd speciaal voor een vaststelling in Mexico. De hoen komt ook uit Mexico en zo nevens legende bouwt wezen terug de Azteken. Hij zoekt goddelijke krijgen hebben en is altijd bij het reuzenfamke.
reuzenvamke dat rit nou jouwt in. En ja, de meesten beginnen hier echt op veel erin, maar ik ben wel heel erg benieuwd. Wat voest ervan? Heel leuk en heel mooi. En wat voest er zo mooi hoor? Omdat ze heel veel kon. Ze kon douchen, ze had schoenen, ze had kleren. Dat wist ik wel, maar zoveel nog niet. En is nou echt nog naar een oorplak daar op de route? Nou, je ziet het niet heel vaak. Ja, waar kom je bij? Sorry? Waar komen jullie vandaan? Wij komen uit Utrecht. Oké, speciaal voor de reuzen hierheen gekomen? Voor de reuzen, ja. Wij hebben ze eerder gezien, ooit eens een keer in Liverpool. En toen we wisten dat ze hier kwamen, dachten we, nou gaan we gelijk regelen dat we hier zijn dat weekend. Dus ja, heel mooi. Dus jullie logeren in Leeuwarden dit weekend. En was het makkelijk om nog een hotel te vinden of wat anders? We hebben in begin januari geboekt, dus dat was vroeg genoeg. Ja, en kon u het een beetje goed zien? Ja, heel mooi, heel mooi. We stonden hier al vroeg en we hadden echt een heel mooi uitzicht met het douchen van het meisje. Het was echt heel leuk om te zien. Ja, ga je ook nog proberen om langs andere plekken bij de route te gaan staan? Ja, bij de duiker willen we gaan kijken. En we hebben een hotel in het centrum, dus we kunnen daar ook naartoe gaan. En ja, echt heel mooi. En is het voor u makkelijk om zich te verplaatsen tussen die mensenmassa? Ja, het valt mee. Eens kijken, ja. Of dat lukt. Ik denk wel dat dat goed komt. Ja, niet te dicht en ja, gewoon wat langer wachten dan. Dus het komt vast goed. Heel veel plezier in ieder geval. Ja, ik zeg inderdaad, de meesten gaan nou echt massaal richting de Willemskade. Want daar gaat om 11 uur komt de doeker het water uit en dan begint de orenroute. Maar ik kan me voorstellen dat er echt al een heel soort mensen staan. Dus ik ben benieuwd of iedereen daar nog komen kan. Ik zou nog eens even jaren als er nog meer mensen binnen die dit krijgt zien. Hoi, wat vond jou ervan? Nou, ik vind het gewoon ontroerend, want zij heeft zo'n mooi lief ontroerend gezicht. Het is krek of ik even aansjocht en nou, dat aanklein kon ik net zo goed zien. Maar ik vind het echt fascinerend. Bij de Willemskade. We sjuggen, nou, ik denk dan 30 meter, 40 meter verderop sjuggen we al de holle van de doeker boppen het water uitstekken. En ja, langs de kade van het water is het echt smoor en de smoordrok maar meesken. Ja, echt. Ik weet het net, maar ik ben er echt wel toers en aan de orenkant vooral. Deze kant valt wat mij, daar is denk ik echt wat meer rond nodig. Zodat die reus niet volle grutter is als het famke. De goeds terug hinnekin. Op dit stuit naar de doeker. Die koest op dit moment nog. Die moet pas om 11 uur wekken worden. Het famke is al wekker, is al onderwijs. En die is op dit stuit onderwijs naar het centrum van Ljouwert. Het staat al behoorlijk vol met mensen. En zij is nu op een kruising in de richting van de Wuddemerdiek. En dan rint ze via het Waagplein daarna richting de Sint-Jacobsstraat. En dan maakt ze eigenlijk een hele slag terug het centrum van Ljouwert heen together met haar hoen Cholo. Wilst de doeker die dus nog wekken worden met een hele orenroute rint. Die bleef wat meer aan de kant van het centrum. En het famke die zal echt de grijften van Ljouwert op ziekje.
dit stuit. Kun je ook zien dat het, de marionetten, de grote reuzen, net alleen nog maar trollen het rennen, maar dat ze echt het publiek beloeken bij haar voorstelling. Op de beide jermen van het reuzenfamke zit op dit stuit 2 benen. Je moet haar goed vasthouden, die we dan door de maaiwerkers van Royal Deluxe op de jermen zet. En dan kiezen ze skommelje. De maaiwerk Royal Deluxe die we goed herkent. Ze alle keer rede jas aan. Er zit ook een idee achter. Want als het goed naar de reuzen just, maar al die touwtjes eromheen, dan is het idee komt eigenlijk van het grote literaire werk Gulliver's Travels. Waarbij het een reus vastboom wordt door alle keer lilieputters. En die heb ik alle keer van die lietse rede jasjes aan. Dus het idee is eigenlijk dat dit een beetje derontinkend wordt.
J'appuie sur le starter. Et voici que je quitte la terre. J'irai peut-être au paradis, mais dans un train d'enfer. Je n'ai besoin de personne en Harley Davidson. Je ne reconnais plus personne en Harley Davidson. Et si je meurs demain, c'est que elle était mon destin. Je tiens bien moins à la vie qu'à mon territoire. Nou, het is een logistieke uitdaging van Royal Deluxe. Omdat het een vrij lietse stad is. Ze zijn gewend om echt in de wereldsteden te spelen. En daar hebben ze gewoon wel wat grotere streten te hebben beschikking. Ja, het is in dat opzicht een lietsere stad, echt maar lietsere streten. En dat zorgen voor behoorlijke uitdagingen, logistieke uitdagingen voor Royal Deluxe en zelfs ook voor de organisatie van Ljouwert Friesland 2018. Verschillende strijdmeubilair is vertellen om de reuzen vrijpaad te jan. Bien binnen wat bijwerken hier en daar. Want zat je schenken is het zelfs het famke, die toch echt een stiklietser is als de doeker. Die rikt tot in de biem. Dus er moest aardig wat onpast worden om het hele circus, wat zou ik hier misschien ook nog best wel nemen, hier naar jou te krijgen en goed uit te vieren. Sortez le petit bras, sortez le petit bras. Pied gauche levé, posé, pied droit levé, posé, pied gauche et pied droit. And right foot up, down, left foot up, down.
Atterrissage à gauche, monsieur Axel. On lève un peu à droite. On est vers l'intérieur, monsieur. Posez. On lève à droite, pied droit levé. Posez. On est vers l'extérieur, pied droit levé. Posez. Attention, on va allonger la jambe droite. On va lever le genou droit. Posez. On passe pour le décrochage des contrôles extérieurs, des contrôles des genoux, messieurs. Soulagez les contrepoids. Décrochage des contrôles des genoux et mise en place des rallonges. Contrôle des genoux décrochés, messieurs. Relâchez les contrepoids. Ride à l'aplomb des épaules. Descente des écureuils et des téléphones. Passage des téléphones sur l'avant. Accrochage des boucles sur les téléphones. Attention, pareil, c'est les téléphones. Envoyez. Vidage des téléphones. Accrochage des élances sur le casque. Attention des élances, découlonnage du casque. Le pneu est débranché, la soupape est débranchée, le casque est découlonné. Attention messieurs, pareil, c'est envoyé. Côté légèrement, on repose. Relâche doucement les boucles messieurs. Côté légèrement en arrière, monsieur Michel. Torse en arrière au maximum. Côté en arrière, ok, on reprend. Pareil, c'est messieurs, envoyez.
microfoon. Er is de plak. Hij slipt nou, hij snurkt ook echt, gisteren. Hier had er zijn siesta, je slipt vanmiddag. Ja, en ik wil wel heel erg benieuwd wat de meesten ervan voelen. En als het een beetje goed zien kon u het een beetje goed kijken. Kon u het een beetje goed zien? Wij kunnen het geweldig zien. Het is super, super. Een unicum voor Leeuwarden en een unicum voor Friesland. En waar komen jullie bij? Wij komen uit Lemmerwaai. Uit de Lemmer helemaal. En staan jullie hier al lang?
Wij zijn vanmorgen om 10 uur, een kwartier om 10 uur bij het parkeerterrein. Dat wil ik perfect regelen. We dachten eerst, wel 50 auto's voor is, dat komt wel goed. Hoe lang moeten we wachten? Maar we winnen hier samen en de route en alles. En we kunnen hier prachtig zijn en in het centrum. Het weer gewoon geweldig. Het is hier een unicum, echt. Waar ga je al je stien? Wij gaan bij de Waag gaan we staan. Nou, dan ben we bij de band hebben we even de band geweest en dan ben we hier en dan gaan we even een beetje verder. Ja, dat. En vinden jullie het echt indrukwekkend? Het is zeer indrukwekkend, zeer indrukwekkend. Ja. Waarom? Omdat het, moet ik zeggen, van de wist het poppen binnen, maar ze leven. Ze leven voor hun eigen. Kijk, of vertellen ze die verhalen. Als het geluid is en een stukje live muziek en alles. Het is gewoon de hele organisatie en die poppen die leven gewoon. Dat is gewoon geweldig. En dan mag je gewoon echt live bijwezen. Ja, dan is het echt de hele sfeer en al die mensen eromheen. En die mensen die daar zitten te zwitten daar, maar al die touwen daar te trekken. Het is gewoon heel bijzonder, heel bijzonder. En wat vind je van de sfeer in de stad? Gemoedelijk. Wat wij nog zeggen, gemoedelijk. Mensen hebben geduld, mensen gaan keurig aan de kant. Het is, ik vind het echt een... we zijn vanmorgen in mijn aanstaande schooldag van dit is een pre voor Lauwert, de pre voor Friesland. Dikke reclame, geweldig. Super. Nou, veel plezier nog. Mooie middag, mooie dag nog. Hoi, wat vond je ervan? Wat vond jij ervan? Leuk. Ja, kon je het een beetje goed zien? Ja. En wat is jouw favoriete reus? Ik denk toch wel deze. En heb je het meisje ook gezien? Ja. En waarom vind je deze mooier? Omdat deze toch wel zo'n helm op heeft en zo groot is. En ons afwierek. Deze live uitsturing van de eerste voorstelling van de Reuzen van Royal Deluxe in Ljouwert. Staat Wendy Kennedy ze krek al zei. Ze binden nog dit hele weekend morgen op nij van 11:10 tot 11:1 en in de middag van 4 uur ontstaan. En als je ze alle keer tegelijk zijn willen, dan moet je snel naar de stad. Dat kan dan vanaf 11:03. Dus er zijn speciale parkeerplakken, speciale pendelbussen en zelfs ik het Iepenbier voor 4. Hou alle kanalen in de gaten, want ze kan het misschien wat druk wezen. Maar daar doen wij vanzelfs wijdwijdig verslag van. Van nu wens ik jou een hele mooie middag.